2002, Willem, was een jaar wat wij ons allemaal nog goed heugen. Ik wat minder, maar anderen die hier staan, des te meer. Want dat was het jaar dat jij hier de krent in kon lopen. Hè? En ik weet niet of jij die mooie term hebt verzonnen van alles wint behalve de krent. Maar ik vind toch wel dat hij heel goed bij je past. Je hebt van alles meegemaakt. Je hebt de krent meegemaakt als partnerhotels van, volgens mij was het nog van De Beur. En toen heet het Blackstone, Sofitel. En voor zij die het niet weten, Willem is een grote, grote fan van Frankrijk. Hij fluistert mij namelijk vaak in. Hij vindt dat het beloofde land. Maar Willem. Ze noemen dat leven als een god in Frankrijk. En dat is iets wat jij nu langzamerhand gaat doen. Want je gaat het een beetje rustiger aan doen. Toch? Ja. Nog rustiger. Niet dat hij het zo druk had hier, maar. Maar. Ik wil je namens iedereen hier, want ik geloof dat ik wel namens iedereen spreek, enorm bedanken voor 10 jaar. Passie, trots, gevoel. En natuurlijk is het niet altijd makkelijk om tegen de Franse passie te winnen met je Nederlandse nuchterheid. Maar ik denk toch dat je die jongens wel, hoe zeg je dat zo goed, Amsterdam, een poepie hebt laten ruiken.